In deze video gaan we de opties lassen, verenigen en bijvoegen bekijken wat je ermee kunt doen. Hallo allemaal, welkom. Wat fijn dat je weer kijkt naar een nieuwe video van mij. Echt super bedankt. Vergeet niet te liken en te abonneren, dat zou echt super gaaf zijn. Vandaag gaan we het dus hebben over deze 3 opties. We gaan beginnen bij de optie bijvoegen en in het Engels zeggen we dan attach. Als je ze allebei selecteert, zie je dat deze 2 hier onderin staan en dan hier op het paperclipje kan je klikken op bijvoegen. Dan zie je het gevolg is dat ze samen bijgevoegd worden en ook ineens dezelfde kleur krijgen. Je kunt ze ook niet meer echt los van elkaar aanklikken, wel zo. En dan kun je ze nog vergroten en verkleinen. Ze zijn dus samengevoegd, oftewel bijgevoegd, en ze hebben dezelfde kleur gekregen. Je zou ze hier nog van laag kunnen veranderen. Dan verdwijnt de ster achter het hart, of andersom. Dat kun je doen door te slepen. En ze staan samen. Ze worden dus samen uitgedraaid zodra we op maken klikken. Dan gaan we naar de optie lassen. Hier in het midden zien we een ster en een hart weer staan. Gaat ze beide selecteren. En dan kies je hier bij de optie combineren voor de optie lassen. Zodra je last, worden de plaatjes samengevoegd, krijgen ze ook dezelfde kleur. En zie je dat er eigenlijk nog maar 1 resultaat over is. Het is dus nu 1 geheel die je samen kan vergroten, kan verkleinen, kan knippen, kan spiegelen, kan draaien. Eigenlijk alles mee kan doen, maar het is 1 geheel geworden. Dat doe je dus met de optie lassen. Met de optie lassen maak je 1 geheel van iets. Deze optie heb ik bijvoorbeeld gebruikt om mijn prullenbakjes te maken van de week. Waarbij ik graag wilde dat het 1 geheel werd. Dan hebben we nog de optie verenigen. In het Engels noem je dat unite. Selecteert ze beide. En als je dan hier naar combineren gaat en je kiest voor verenigen, dan krijgen ze opnieuw dezelfde kleur, zoals hier ook, maar ze zijn aan elkaar vast. Dus bij bijvoegen blijven het echt nog 2 losse snedes. En bij verenigen wordt het wel 1 snede, dus snijdt hij alleen maar de buitenkant uit. En hier kan je nog wel ze van grootte aanpassen per stuk. Of samen als je ze beide hebt geselecteerd. Maar je ziet dat hier dus geen lijn meer loopt. Deze optie heb ik gebruikt in het maken van mijn hartenfilmpje. Mijn shadowbox, die verschijnt nu boven in de hoek. Daar heb ik de optie verenigen gebruikt. Bij bijvoegen zie je dus dat de resultaten nog echt bij elkaar gevoegd zijn. Het zijn niet samen 1 ontwerp geworden. Bij lassen weld zie je dus dat het samen 1 resultaat, ook echt 1 resultaat is geworden. Je kan ze niet meer los van elkaar veranderen. En bij verenigen, bij unite, zie je dat het samen 1 snede is geworden, maar kan je ze nog wel veranderen van elkaar. Als je dus gaat ontwerpen in de Design Space kun je deze verschillende opties gebruiken. En ik hoop dat je ze zo een beetje duidelijk in beeld hebt. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet te liken en te abonneren. En heel veel crea, kijk en maakplezier. Tot de volgende keer!